Veel woningen hebben een buitenkraan aan de achterzijde van het huis. Ed laat zien hoe je een extra buitenkraan aanlegt. Erg handig voor het besproeien van de tuin in de zomer of het bijvullen van de vijver. Voor een extra buitenkraan heb je nodig een buitenkraan plus muurplaat, koperen leiding, boormachine met steenboor, buigijzer, T-stuk knelkoppeling, afsluiter met aftapkraan, waterpomptangen, passende sleutel of bako, pluggen en RVS-schroeven, ijzerzaag of pijpsnijder, teflontape, een rolmaat of duimstok. Begin met het dichtdraaien van de hoofdwaterleiding. De hoofdkraan vind je bij de watermeter. Maak de waterleiding drukloos door een kraan of aftapper open te draaien. De aftapper bevindt zich meestal op de afsluiter. Bepaal eerst de plaats waar je de buitenkraan wilt hebben. Kijk om een aftakking te maken waar de waterleiding zich nu precies bevindt. Een aftakking maken we met behulp van een T-stuk. Houd het T-stuk tegen de koperen leiding en teken af welk stukje daartussen uitgehaald moet worden. Zaag of snijd de leiding dan doormidden op de afgetekende plekken en verwijder het stukje leiding. Monteer het T-stuk op de bestaande leiding en draai deze stevig aan met een passende sleutel en een waterpomptang. Zorg dat de aftakking in de juiste richting staat, zodat de nieuwe koperen leiding hier eenvoudig aan te verbinden is. Monteer eerst een kort stukje koperleiding aan het zojuist geplaatste T-stuk. Draai het stukje pijp goed vast. Hierop wordt straks de afsluiter geplaatst. Om in de winter bevriezing van de buitenkraan te voorkomen, gebruik je altijd een afsluiter met aftapkraan. Monteer de afsluiter met aftapkraantje op de leiding. Zaag of snijd de koperen pijp op de juiste maat om bij de gewenste plek van de buitenkraan te komen. Hiervoor moet je de leiding soms iets in de juiste richting buigen. Gebruik een knieknelkoppeling op de plaats waar de leiding naar buiten moet. Teken de plaats af waar het gat moet komen. Boor een gat van 6 mm door de muur heen. Het is handig om dit van binnen naar buiten te doen. Boor daarna het gat groter tot 20 mm doorsnede. Doe dit van buiten naar binnen. Buig de koperen leiding met het buigijzer haaks om. Schuif de leiding door het geboorde gat van buiten naar binnen. Teken de lengte van de leiding af en zaag of snij deze op maat. Schuif de koperen leiding weer door het gat en hou het muurplaatje bij de nieuwe leiding. Zorg dat de muurplaat op een hele steen uitkomt, zodat je niet in de voeg hoeft te boren. Snij nu ook dit pijpje op maat.
Bevestig de muurplaat zo op de leiding dat de muurplaat haaks op het huis staat. Teken af waar de gaten voor de muurplaat moeten komen en boor de gaten. Bevestig dan de muurplaat met RVS-schroeven. Monteer de buitenkraan. Gebruik teflontape tegen het lekken. Breng het aan met de draairichting mee. Draai dan de buitenkraan in de muurplaat. En koppel binnen de leidingen aan elkaar. Als alle leidingen zijn aangesloten, zet je de hoofdkraan weer open. Test de knelkoppelingen op lekkage en als het ergens druppelt, dan trek je ze nog een keer aan. Eddie, ready!